Maar we beginnen dit tweede uur met twee studiogasten uit Broeksterwaard, Gildo Anjema en Teresa Scherion. Dames, goedemiddag, welkom. Dank je. Goedemiddag. Ja, je bent dwaan bij een actie van World Servants. Gildo, kun je daar wat over vertellen? Wat ga je hem doen? Nou ja, wie mij is van hier op reis met een groep naar Rwanda. En dan hebben we een kleuterschool inbouwen van de lokale bevolking, zodat eigenlijk de kleuters daar het onderwijs hebben. Namelijk, er is nu nog geen onderwijs via ze en wie wil ze graag helpen, zet het ook in. Dus ben we met mijn groep Broeksterwaard en omstreken en mochten wij een mooie groep samenstellen om daarheen te gaan van hier. Oké, ja, en je moet het zelf al je bekostigen, Teresa, hè? Want ja, wat kost zo'n actie? Ja, nou, we hadden aardig wat geld in te zamelen. Om naar bieden €110.000 maar te komen. Daarvoor gaan we al die acties opzetten. Daar ben we nu op dit moment ik druk mee dwaan. En we gaan al verschillende acties gewoon. Oké, maar hoeveel mensen gaan je erheen? Bij 28 man gaan we erheen. Ja, en vrouwen natuurlijk. Ja, gemeleerd jongens en meiden en begeleiding waarschijnlijk. Ja. Nou is deze actie, je reis, die is pas in 2026. Maar je bent nu al druk dwaan. Wat ga je die aan acties nou dan al? Nou, we hebben verschillende acties gewoon. We hadden onder andere de sponsorshirts die we hier ook aan hadden, de mooie reden. We hadden een silent disco georganiseerd, wie een groot succes. Wie hartstikke leuke jongen meisjes. Daarnaast heb ik nog al die klussenacties. Dan kunnen mensen vragen als ze hulp nodig hebben. Dan kunnen we ze helpen in de tuin. Dus dan hebben we een soort van die. En ek voor tak komt die is er al nooit al plant. Nou ja, we hadden nog Staatshilton. En we hadden een hele lieve vrouw, Elske. Die had de shampootjes voor u beschikbaar gesteld om te verkeerpjen. Dus dat rent eigenlijk wel aardig. Dat is jam, die had ze dan zelf maken of zo? Ja, dan maakt het zal je zelf. En de volledige opbrengst gaat voor u naar wat servant staan. Oh, dat is wel heel ja, hartstikke lief. Ja, we hier nog even van tevoren contacten voor zelf van de week. En er zijn ik nog wat verschillende acties op touw voor de komende tijd. Kun je me daar wat over vertellen? Ja, klopt. We gaan in december, 23 en 24 december, hebben we een glazen huisactie in Broeksterwaard. Iedereen is welkom. We gaan een glazen huis hebben opgesteld. Er komen al je mensen op hopelijk. DJ of zangers. We willen mensen interviewen. Nou, en zo willen we er een heel groot spektakel van mij. En heel veel yield op helje. En dan een gezellige 2 dagen met een ander van mij. Ik zie hier nog sponsoren ervoor. Mocht niet de belang bij je op contact opnemen met mij. wilservicebroeksterwaard@gmail.com. Mijn grootste mail te sturen. En dan wel weet ik sponsoren van u weer van World Servants. En die had doneren voor het goede doel. Oké, en dat is een actie en die hoor je hem dan bij hem in de Warpensa. We vinden het plak? Ja, klopt. Op een brink bij de Piepergeel. Daar komt het glazen huis te staan. En daar komt de actie 2 dagen. Oké, en dan komen ook al je oren activiteiten dan omheen of net? Of? Ja, we hadden een kinderprogramma willen we organiseren. Dus daar ben we druk mee de wanden. En er komt een levende stal met al je beestjes, dat meeste kunnen zien. En zijn eigenlijk voor iedereen wat wils. We gaan bakken, foodtrucks. En zijn eigenlijk voor iedereen wat leuks om te doen op elk moment. Oké, dat is best nog wel een grote actie, of net? Ja, klopt. Ja, dat is volle energie instutsen. En we wilden er een leuke rij van mij en een mooie opbrengst mee ophalen voor uw reis. Ja, maar die moet best nog wel een soort yield ophalen, begreep ik al, of net? Ja, klopt. Ja, we zijn over de helft inmiddels, hebben we zien. Dus ik ben al aardig op wij, maar heb ik nog een lange wij te gaan. Maar ik geef met volle moed. Je hebt nog wel even tijd. Hè? Zeker. Je bent nog 2024 en je kan een heel soort dingen vertellen die al. En er zit, deze dingen zijn dus nog te gebeuren voor het komende jaar. Klopt. Ja, en toen zeiden ze het krekkel, je wil echt graag een sponsors hebben. Dus mensen die zich bereid vinden om dat te doen, die kunnen zich dan melden. Ja, zeker. Die kunnen wel een mail sturen en dan kun je met je in contact komen en dan kunnen we iets leuks regelen. Ja, oké, want ik zit er even te denken aan het glazen huis. Dat is een beetje als ze dat landelijk ook wil zorgen, dan kunnen mensen daar komen en dan kun je doneren, zeg maar steeds of zo? Ja, klopt. Ze kunnen donatie uitbrengen, wat ze zelf willen eigenlijk. En wat mensen het leuk vinden, mijn sponsoren, ik zeker even kom in het glazen huis voor een gesprekje of een interview. Dat is ieder voor zich. Alleen maar leuk natuurlijk. Kun je echt wat vertellen hoe uw reis en hoe hun bedrijf. Van een stuk sponsoring en dan een leuke samenwerking. Ja, en je hebt gewoon nog wat hierheen. Is dit de eerste keer dat je hem dit doet van World Service? Nee, de tweede keer. Voor de tweede keer, oké. Ja. Hier binnen we naar Malawi te West. En daar hebben we een lerarenwenning gebouwd. En hebben we een heel leuk kinderprogramma gewoon. En super vol plezier maken met de bandjes daar. En dat had wel de motivatie best om nog een keer zo'n mooie reis tegemoet te gaan. Ja, precies. Want je bent wel een kostje voort, denk ik dan, of net? Hoe lang ga je beginnen? Ja. 3 weekjes. Ja, 3 weken ben we voort. Oké, en dan, die hem vertelt, krijgt al een daar een squallen bouwen. En dat is echt wat hij hem krijgt, die af vorige keer eigenlijk. Ja, lerarenwenning toen. We hebben lerarenwenningen gebouwd. Er staan al een aantal squallen, maar er waren eigenlijk een stuk als 330 bij met 12 leraren erboven. Dus
Er moest verhoring in komen. En de leraren mochten net eerder komen als er wenningen wien. Dus we hadden het mogelijk maken van ze. Nou, hartstikke mooi. Misschien nog één keer het adres nemen waar mensen informatie krijgen. Is dat handig? Ja, service broeksterwaard@gmail.com. Oké, nou bedankt voor je komst en heel veel succes met je actie. Ja, dankjewel.